Voilà, beste mensen, voor wie regelmatig de krant leest, heeft kunnen lezen dat er in een Belgisch dorp de elektriciteit gratis zal worden. De inwoners moeten er niet meer voor betalen. Aansluitend op dit heb ik ook nog een paar oudere artikels, zoals bijvoorbeeld in Stekene moet je de zaterdag niet meer betalen voor de lijnbus, is volledig gratis. Dan een ander artikel in Luxemburg is de treintrambus volledig gratis, 7 op 7. En dan kom ik terug hier in Zeeuws-Vlaanderen, waar ik hier even nog ben met de OV-chipkaart op de foto. Ik gebruik wel de fiets 99%, maar zou het ook geen goed initiatief zijn van de bussen die buiten het spitsuur altijd leeg rijden, van die ook gratis aan te bieden in Zeeuws-Vlaanderen, en dat de provincie Zeeland de voldoende bijdrage betaalt dat wij gratis kunnen reizen. Dat dergelijke bus zonder reizigers rijdt, of sporadisch wel mensen oppikt in Axel, Terneuzen om naar Goes te gaan. Natuurlijk in de piekuren van de school heb je natuurlijk wel de studenten